In een wraad werd op het heden de oorlog ook onderwaarder van de dag is betinken misschien wel wichtiger als eer. Ja, dat is erg belangrijk, omdat het niet vanzelfsprekend is dat we in vrijheid leven. En dat is voor veel mensen die denken dat dat iets is wat er gewoon bij hoort. Maar je hebt dus nu gezien vandaag weer, dat is absoluut niet zo. Een prot leerlingen van het Dockinga College in de stad assisteren bij de betinking van de fusillade. Ook burgemeester Kramer weer erbij en vindt het wichtig om dit soort verhalen terug aan te blijven. Dat je maalkoor beleefd willen wat het doelbad is. En dat je dat ik terug vertellen willen naar een oor. En dat ik dan praat met mevrouw Oudsema die toen 14 jaar weer wilstetje badden en zij koortje vanuit haar keukenraam. Ja, dan komt het weer even heel dichtbij, heel beeldend. Maar vertagelijk voor de band die je nou binnen, maak je ik duidelijk maatje dat net iets weer wat samen gebeurd is en dat het nooit werkbaar is. Er waren 2 kransenlijnen bij het monument onder de Woudweg. Hilbrand Visser, directielid van het Dockinga College, droeg een gedicht voor oer onverschilligheid. We bij zeggen, ekkel is het lang lien dat de dreiging die er wezen kan van regimes die het net goed hebben van mijn oren, dat dat een gevaar is en dat dat vroeger zo weer, dat het no feitelijk is, wereldwijd. En daarbij ook net naïef wezen maar hier in Nederland om te zeggen, het zal eens wat voorbij gaan, wij gaan een opdracht. En dat betekent, laten we samen strijden, het zijn onverschilligheid wat mij betreft.